Politie en justitie binnen wakker drok met het bestrijden van illegale hemkwekerijen. Een paar cijfers. In 2014 waren in Friesland 238 hemkwekerijen oprollen. Daarbij werd 1,3 miljoen euro aan jild en gwot in beslagname. Verleden jaar waren 192 hemkwekerijen oprollen. Maar daarbij werd voor 1,8 miljoen euro in beslagname. Het gaat om een bewuste strategie van politie en justitie. Een kilo hennep, om maar als voorbeeld te noemen, ja, dat levert gauw 3500 euro op. Dus als je hennep produceert, ja, gaat het om hele grote bedragen. En ook dat is een heel belangrijk aspect. Misdaad mag niet lonen. Nou, wat je ziet, dat vooral dat financiële onderzoek, daar gaat vaak veel werk in zitten. Maar ja, het loont wel. We zeggen ook wel eens misdaad mag niet lonen. Nou ja, voor ons kost het wel meer tijd natuurlijk, want dat financieel onderzoek, ja, dat moet natuurlijk gedegen. Maar aan de andere kant, ja, zo laat je wel de maatschappij zien dat misdaad niet loont. Een nieuw hemconvenant voor Noord-Nederland, waarbij het politie en justitie informatie delen met gemeentes en energiebedrijven, maar het nog makkelijker maakt om hemkwekers stevig aan te pakken. Advocaat Schalling van der Goort vindt likwijls dat de politie ook wel eens te gauw beslag leidt op jild en andere zaken. Natuurlijk, de binnenmeesten waarvan terecht is dat zij verondersteld worden illegale winsten maken te hebben. En dan is het misschien ook wel te begrijpen dat de beslaglijn wordt. Misschien ik nog wel in een pril stadium. Maar dan ben ik horen en dan zit ik de goeie maat onder de mindere leien. En dat is net de bedoeling van het strafproces. Dat is elke keer weer op een nij, bij elk individu, bij elke individuele verdachte te zien van wat is nodig, wat is mogelijk en wat moet het doen. En dan zit ik veromhoudendheid even ontzien tellen en net in alle gevallen beslag leggen in zijn stadium. Hemkwekerijen zwaar je vast zoveel oorlijst dat nevens justitie een steviger aanpak op zijn plak is.